Ik ben Jan Leeuwenaars van Taverne Eetcafé Het Raadhuis. Wij zijn ook fietscafé. Wij bestaan sinds 1989. We begonnen als een café met een hapje en ondertussen uitgegroeid tot een bijna restaurant. Tijdens de corona was het zo dat er weinig activiteiten waren. En mijn collega van het Kokima Eventkasteel, die lag helemaal stil. Die man had een kamperproject opgezet. En die zocht een plaats waar hij zijn gasten kon naartoe sturen voor eventueel een hapje of eventueel naar het toilet te gaan. En zo hebben we elkaar gevonden. We hebben een paar routes samengesteld, wandel- en fietsroutes, om de klanten over en weer te sturen. En dan hebben we mooie wegen gezocht tussen ons twee. Een paar nieuwe parcours. Eentje was via het Bellevue Bos en via het Hemelspark. Dat was heel leuk om met de kinderen te doen. De andere, kort op en af, was voor mensen met rolstoelen of eventueel dat ze zeker geen problemen zouden ondervinden. Door middel van een voucher konden ze op de twee plaatsen iets consumeren. En dat heeft goed gewerkt. We proberen via dat platform van Routio regelmatig nieuwe routes te maken als er bezienswaardigheden bij komen, gelijk de Hangende Kapel, het Doorkijkkerkje, de Tjaneboom. Dan maken we een route daar naartoe om de mensen naar die plekjes te brengen. De samenwerking van Toerisme Limburg is top. We zijn er al bij van toen ze nog in de brandweerkazerne van Hasselt zaten met 5 mensen op het bureel. Ik word regelmatig geïnformeerd over nieuwe initiatieven van hun. De folders worden regelmatig aangeleverd. Alles wordt goed opgevolgd bij de provincie, moet ik eerlijk zeggen.